Uit de profeet Amos. Ik schep geen behagen in de brand- en graanoffers die jullie mij brengen. De vetgemeste beesten van jullie vredeoffers keur ik geen blik waardig. Bespaar me het geluid van jullie liederen. De klank van jullie harpen wil ik niet horen. Laat liever het recht stromen als water en de gerechtigheid als een altijd voortvloeiende beek. Heer God, weduwe wezen en vreemdelingen liggen u na aan het hart. U hebt ons de weg van de gerechtigheid aangewezen. Help ons in uw voetsporen te treden, door u ook met onze daden van gerechtigheid te vereren. Geef dat onze christelijke toewijding zich niet alleen beperkt tot vrome gevoelens en gedachten, maar ook in daden van liefde zichtbaar wordt. Mogen de Heilige Geest ons bijstaan, om midden in het leven zoals het is, op te komen voor gerechtigheid, zodat vele mensen er wel bij varen. Dit vragen wij u in Jezus' naam. Amen.